Ja, dit ben nog houten bakken. Mij zijn allemaal met spikkertjes vast. Ja, ja. Ja, dat is het verschil met nou, hè. Ja. En ik kon net met de directeur. Maar ik dacht, met jullie in 65. Dus, ik nog maar door in maken hier. Maar wat dacht iemand met 65? Ik ben directeur. En 22 jaar daar. Nou, ja. Ja, daar doe je niks aan. Maar waarom kon je net maar die man? Omdat hij elke keer uitvlokte. Ja, ja. Hij vlokte elke keer uit. Van een week had ik met een man praten, die had siermakker werd. En zien hij dat siermakker in maken werd. Die zit hier nog in Rekenhof. Hij zei, Pieter Tjassing, die wende er een eindje jou. Hij zei, en als er een boete kwam, dan kon de directeur vlokken herren. En dan weer, godverdomme dit en bij dat. En dan onnodelijk... Onnodelijk handig dat je mensen zien... melkontvanger van dik 60 jaar. Onnodelijk handig dat je bent. Kun je dat nou niet beter doen en dit en dat? Ik vlokt elke keer uit. Joek. Ja, tuurlijk, ja. Ik ga wel eens tussen en zei ik weet niet hoe ik waarom kom, ja, maar ik sla die man een keer voor de kop. Ja. En, nou, dat man, dit gewoon, ik moet net weten, let het maar door de ene keer. Nou, en dan kom ik door het ijs en dan doe ik precies, ik wist het vergist, ik precies die temperatuur van de remmen en die van de voorwaarden, zo. Alles precies aan te doen hoor, en niks te redden. Nou, ik dacht, nou, zo ik was weten willen, werd er me nou vooruit vlogt. En dan is er niet, ik zet een arm aan, godverdomme Albert Mulder, kun je niet zo, kun je dat niet een beetje voorzichtiger doen? Nou, zo, ja. Oh, en daar hield een hekel aan, ja.